Ik ben nu ruim 25 jaar bezig in het vak. Mijn vader was vroeger ook klokkenmaker en dat sprak mij altijd wel aan. Ik ging vroeger ook met hem de torens in en de Waardenpoort in en dan liepen we de uurwerken na. En ja, dat sprak mij toen ook wel aan. Ik restaureer dus hele kleine uurwerkjes, dames polshorloges, tot het hele grote uurwerken. Hè. Dat is en alles wat ertussenin zit. Ik pak ook alles aan. Ja, en dat is wel heel bijzonder in de wereld van klokkenmakers. Dus je bent aardig bij de tiert? Ja, dat klopt. Ik ben nu met een torenuurwerk bezig uit Lutjewirm. Dat hebben we daar uit de kerk gehaald en omdat het niet groot is kon het hier heel mooi staan in de werkplaats, zodat ik het optimaal reviseren kan. Dit is een bestaand uurwerk uit 1920 en het slagwerk raakte dus telkens van slag. En daar heb ik een nieuwe rug op gezet. Dat was in dit geval de 2 uur rug. Die heb ik toen vervangen en opnieuw weer vastgezet. Is dat bijzonder? Ja, dat komt wel heel weinig voor. Als je begrijpt dat ik ongeveer zo'n 15, 16 jaar terug de laatste gedaan heb. En ongeveer zo'n 12 torenuurwerken heb gerestaureerd, komt dat niet zo vaak voor. Dit is een prachtig mooi werk om te doen. Ook omdat je dus 2, 3, soms 4 weken lang met één project bezig bent. En als je dan uiteindelijk de laatste onderdeel erin zet en alles klopt, je houdt niks over en je geeft de slinger een slinger en dan loopt hij weer voor zo'n ruim 100 jaar. Dat geeft toch wel een bepaalde kick, ja. Het is hier heel rustig. Er komt gemiddeld zo'n klant per dag. Maar dat heeft ook wel zijn voordeel, want dan kan je heel rustig met een bepaald project bezig. En dan word je niet afgeleid. Je zet af en toe eens wat batterijtjes van horloges, maar dat is niet heel extreem. Geen haast, geen snits? Nee, er is geen haast. En, nee. Dus eigenlijk zit het tiertje een beetje stil dan? Ja, dat klopt. In zekere zin ook wel een beetje. Zo kan je het ook wel benoemen. Ja. En ben jij nou ook degene die thuis dan elke keer de klokken hoe vooruit en achteruit zet of net? Jawel, ja. Dat doe ik ook thuis, heel zelf, ja. Er mag niemand aankomen, maar ook door Friesland heen zet ik zaterdag alle klokken weer een uur vooruit en dan reis ik ook heel Friesland weer door. Ja. Kom op. Ah nee joh, hou op. Hou op. Ik zie er net uit man. Nee, hoe dat zo? Nee. Nou, Wie, wat is dit? Friesland? we zijn van Nee, joh. hier, weet je wat de meesten doen? Nou, de camper hebben we door de stalling hellen. En nou hebben we de vrouw de edities even was, ja, die peuter ik erin, maar dat is een rotwerk is. Ja? Ik ben er al lam van. Ik hoor ik op. Oh, Maar, is het kleer dan? Nee, mooi verder. Ik ben alweer, ik bedoel altijd. Altijd. Maar ben je hem alweer aan het prepareren steeds maar voor... Ja, we hebben snel de stalling hellen en nou ja, we zijn over het algemeen zo'n 3 maand net achter elkaar, maar gewoon, nou ja, dan is het 14 aan, dan is het 4 weken. Mooi twaan. Ja. En een kat. De kat? Ja, Achtung. een pers. Dat is een pers. Ja, er is correct, we gaan 2, maar één is correct, nou ja, per week alleen overleven. Nou ja, nou heb ik naar 1. Ja. Ik bedoel, hij komt er thuis ook net uit en hij komt uit de auto, komt hij ook net. Nee, hè? Nee hè, En hoe heet hij? Gizmo. Zie, daar binnen waar de katten, En hoe volle hij maar deze al rieden? 150.000 ongeveer, in 20 jaar. Dus je hebt er heel wat mooi beleven. Ja, we waren klaarboon gewoon, al die plastic boel, ik was er eens mee aan de gang, maar ja, ik riet er Ik zit er wat duct tape of net? Hou hem nou maar duct tape bij elkaar? Ja, nou ja,
wij rieden er leven maar dan dat we ermee... Ik ben zelf automonteur, ik kan alles wel repareren, dus dat is het probleem net. Maar ja, wij willen er maar rijden en de onder sleutellieder zet ik net echt zo op te wachten. Maar ja, toen maar. Maar ik zal hem van december een beetje opknappen. En dan kan je wat zien hier. Pak hem nou even. Pak hem maar. Ja, heeft hem? Kom even. Kijk, de schaats zit hier daar. Zo. Dit is hem. Ik heb hier een twa, maar die horen ze krijg de hegel. Ja, dat heb ik verteld. Ja. Ja, Ja, Is dit nou een beetje een bijen? Van je? Beetje wel, hè? zak is het wel beschouwen, ja. ja. Echt wel. Ze leden wel bij ons af hij dan. Het is een saai, maar ik bedoel, ja, leden wel bij ons op voort naar de berg. Ja. Ja, hè? Ja, ja. We hebben stafzover bij u en als je er Daarom. thuis niks aan doet, het is hier echt net bende. Ja, ik bedoel, als je er thuis niks aan doet, ja, dan wordt het toch echt een bende. Ja, je moet elke dag staan zo, dat is wel zo. Maar zijn bezig, maar dat hindert niks. Nee, maar het maakt in de camper dan, dus ik. Nou, daar doe ik het zo vaak net, maar... Ja, zeker maar waarin al letten. Ja, nevens mij, het geeft me zoiets van, het is wel goed zo. Wat in dit Nou. jaren? Nou, kom maar. Nou, dan mag je onder de televisie maar aan, hè, ook.